Met eten op mijn bord en een dak boven mijn hoofd ben ik geboren en nooit van mijn vrijheid beroofd. Dus ik spreek nu vanzelf wat vrijheid betekent. Mijn vrijheid is niet altijd zo vanzelfsprekend. Want als je niet oplet, wordt het jou zo belet. En zie jij jezelf in het ondergrondse verzet? Ja natuurlijk, is wat ieder vertelde. Maar waarom waren er meer NSB'ers dan helden? Ik denk erover na en denk belachelijk zeg. Want bijna heel Nederland kiest weer de makkelijkste weg. Onze vrije meningsuiting was er vroeger vervochten. Wordt de schrijver niet benut omdat die boeken niet verkochten. En platen met een boodschap worden ook al niet gedraaid. Dus dit ingeslapen land wordt door zichzelf genaaid. De Hollandse cultuur dat nu alleen nog om geld. Dus wie geeft er nog een fuck om een ondergrondse held? Benut je vrijheid en zeg het voort. De ondergrond bestaat nog, verspreidt het woord. Weliswaar in muziek, dus wel heel wat anders. Maar wij zijn de laatste hoop van ons duffe Nederlanders. Vrijheid, blijheid, maar onthoud de strijd. Verbaal ondergrond verzet legaal voor altijd. De soldaat van Oranje vocht niet voor niets. Want we houden hem in ere met de rijms en beats. Ik ben, en dat heb ik ook in de concentratiekampen geleerd, ik ben van mening dat de mens kan kiezen tussen goed en kwaad. En het is vaak het gemakkelijkste om voor het kwade te kiezen. Het is veel moeilijker om vaker voor het goede te kiezen. Vanaf de allereerste knuppel en steen die werd gepakt, zijn er mensen op de vlucht voor andere mensen op jacht. Dus wie dacht dat we van nature vredelievend waren, is een blije optimist of een of andere halve garen. Waren het niet dat we weten dat het mogelijk is, maar hoe zorgelijk mis is die landje big business. Het is gebeurd en nu nog moeten mensen op de vlucht voor terreur. Ja toch, ik zeg het, je zou er maar geboren worden. Ze moorden, de sloeg zwaar op de vlucht voor die hoorde. De plek waar je dan een veilig heen kan bezocht, dan zeggen ze vol is vol en dat pand is opgekocht. Alles op de tocht, dan breekt mijn dure sneaker. Dan vloek ik binnen monster, rap mijn mening uit die speaker. Kennelijk is het heden dat hoe meer je leeft in vrede, hoe meer je doof wordt voor andere lui smeekbeden. Je open hebt gestreden, familieleden overleden. We hebben nu een grondwet en troonrede. En nu tevreden, vergeet je langzaam dat verleden. De schot verdomme nog maar 60 jaar geleden. Hey, nog steeds zijn ze een potje risk aan het spelen. Dat zijn andere werelddelen, dus dat kan je wat schelen. Helemaal niets, ja één ding zie je als een verlies. Dus flippen niet, dat negatieve reisadvies. Maar laat ze lekker daar blijven en elkaar afmaken. Vergeet je nervenafspraken, hoor ik vaker en vaker. Asielzoekers worden beschouwd als irritant. Die landgrenzen dicht, steek je kop in het zand. Tolerant, we lullen over zinloos geweld. Er worden verder op onschuldigen met machetes geveld. Ben geen held, maar verzet me tegen die politiek. Verzet gaat verder dan grenzen, verzet zit ook in muziek. En jullie praten over hoe je moet verzetten tegen een eventuele volgende grote wereldoorlog. En mijn instelling, ik ben ook maar een mens, dus ik probeer ook maar op mijn manier met alle gebrekkige middelen. Ik probeer mee te helpen dat hele kleine beetje aan het voorkomen dat we nog verder afglijden in moraal, in geweld, in egoïsme, in materialisme, in een samenleving die automatisch dan zal eindigen in een volgende oorlog. Dus je bedoelt, de strijd is al begonnen? De strijd is nooit opgehouden. De strijd is nooit opgehouden, net zo min als de oorlog in 1945 opgehouden is. Alleen, hij is opgehouden tussen Duitsland en de geallieerden. Maar na 1945 zijn er meer dan 200 oorlogen in alle vormen over de hele wereld geweest. Dus het gaat allemaal gewoon door. En als we er niets aan doen en als we het voor zoete koek accepteren en de televisie uitdraaien als we de beelden van afschuw zien die ons voorgeschoteld worden, dan wordt het steeds erger en dan wennen we eraan. Laten we er alsjeblieft niet aan wennen en laten we proberen, ieder op zijn manier, op zijn plaats en met zijn beperkte middelen, te proberen samen er ietsje beter van te maken.